Ja, dat klopt. Ja. Nee, ik heb hier de eerste regieschreden gezet. Ik heb de eer gehad om dit theater te mogen openen met een voorstelling die door mijn vader geschreven was. En die ik geregisseerd heb. En dat was inderdaad een van de eerste regieklussen die ik op me heb genomen. Omdat ik daarvoor eigenlijk alleen maar acteerde. Ja, dit is de processie van het vierde bedrijf. Moet ik repeteren met geluiden, met acteurs. Is dat dan nog speciaal als je dan hier terug bent of is het gewoon een van de zoveel voorstellingen? Ja, men zegt altijd, je kan wel uit de provincie weggaan, maar de provincie gaat nooit uit jou weg. Dus dat, ik vind het, ja, het doet me wel wat dat die voorstelling Amadeus hier vanavond speelt en dat ik hier ben. Iedere keer als ik in dit theater kom, dan ja, ik heb hier een verleden liggen, met mijn vader ook nog. Dus een heel beladen en een heel emotioneel verleden, maar ook een heel mooi verleden. En daar ben ik wel heel blij en dankbaar ben. En iedere keer als ik hier in die zaal kom, ben net even naar binnen gelopen, die hoge trappen op. En dan herinner ik me nog precies hoe ik daar kilometers heb afgelegd om tijdens de voorstelling niet alleen ervoor te zorgen dat de acteurs op tijd kwamen, maar dat de lichtstand op tijd kwam, et cetera. Dus ik heb wat heen en weer gerend hier in het theater toen.